SCCM is niet aansprakelijk voor schade die kan ontstaan door rollen van het bed, slikken van een kunstgebit, losgaan van hechtingen en het urineren in uw kleding. U bent gewaarschuwd. En dat one taki you ready baka. Im sabi in Sodom. Nesto kots komt een latour. Den goed fellas natons. Bus, pick-up, truck en taxichauffeur. De verpleegsters stap asaal. Alle de leveringswagen en expediteur voor Fernandes. Sekre, Gervais hangen rasta rido al TAD tapadek. With this. Na a decoloog. Afgestudeerd van decologische faculteit. Gespecialiseerd in die decologische wetenschappen. Master in decologie. EGG gecertificeerd. Dat wil zeggen, eenvoudig, gezellig gezegd, in UAG-programma. Tapadek. En dat jum geberekend. Dat is de met wild enthousiaste kijkers, toegangers, kommers en mensen die wilden komen kijken wat er te halen was en te veel te kijken en mee te nemen. We hebben over de activiteiten die starten op het jaarbeursterrein. Eigenlijk onverwacht. Me kon Dorothy want isap voor het lopen. Ja, laten we direct gaan naar drukker zijn die andere dagen. Berekenen, dat go direct. Ja, is dat berekenen zijn we taxi. Meestal lopen we naar Spa van sensatie. Ja, met de derde dag. Dat gezelligheid te worden. Ja, oké, maar anyhow. Dus dan komt Dorothy in een beurs. En u mag taxibedrijf Lionel opbouwtatori. Dus we moeten de waarheid geven. Taki hebben de druk. Mensen met tobos, alle plastic waren, alle voordelen die er te... Dat voesteren maar u neem me krap jaren zo. Je leest haar tekening en volvoer. Im geberekend. Taki assembleelid Stefan Chang. Ben verricht aan opening. En ook toe met mevrouw processen en procedures. Ik heb het over mevrouw Vreedzaam. Zij was ook in die beurs. Ja, en Miranda, ja, een decoloog. Met Justin Bieber voor Diana. Ik heb het over de vicevoorzitter. Sabe Koiranga Dimitri Lemmers in een beurs. Zij nee, met die taxis gedaan. Brasa, maar dat is vast aan dit ook. Zo. Nee, met tegi taki. Je moest met een decoloog. Dat is de tap. Padek, zo. Dat is dat im geberekend. Dat verschillende smassen en vervaardigde producten en ook een heleboel buitenlandse ondernemers die aanwezig naar een beurs die ze verbieden diensten aan de goederen aan. Dus je nom vertraag, je moest Dorothy via China Eastern Zij gebeurt. Tapa beurs, ik bedoel tapadek. Decologisch bekeken. En dan Alirical Dan. Futamka. Je kent hem als Pianco Piani, man. Ama besinga tune. Me kon voor waarsko. Den crimineri no. Tak den kelsa e show. Den gong di de no. Kofroko tap buhe tempo. Bo. And no play den man kof play. The boy no mureka taka play this thing. So. Want naar zeggen voor de minister ad interim bij justitie. Ik heb het over meneer Welzijn. Dan wil hij dat het nu wel moet zijn. Want aan veiligheid in I Love SME Suriname. Bijna kom ik taki kalaka serve vrede waka brastrati. Dagu e waka in groep. Nee, serieus, met tegi. Bepaalde buurten lopen de honden in groepen. Want no so de boye roof den gwanga de halsband. Nou, met zijn gebeurd. Zo. Je leest haar tekening en volgt. Gemiddeld per week. Na bijna 8 overvallen. Dus wacht die minimaal 7 overvallen per week. Dus wacht die even. Nee, even. Go checken efficiëntie. Dat wil zeggen dat de rover en rokomoro trangen worden de ambtenaar. Nee, 7 dagen per week. Jongens, dadelijk de man herwaarder. Even, nee. Want dadelijk een vakbond voor de rovers op het toch zo. We lezen haar tekening en volvoer. Naar zeggen voor minister voor Justitie en Politie ad interim. Dan hem ook treffen maatregelen waardoor de haikisi mooi boy, onze beste kameraad, de politie op de moro zichtbaar en tap verschillende hotspotten de mouw de dape. Voor hot you gelijk if I hot tumsi. Want dan de mens not hot. De mens not hot is beter in no hot tegenwoordig. Want go to omoro hot if I lees ja tekening en volvoer. Door verschillende punten als coördinatie en uitrukpunten te kunnen hebben dat de haikisi mooi boy zo voor Herman dat, maar op een pak kans na elk delict. Hier een pak
kans. En als je ook verlossen elle politie en dief hebt gespeeld toen je klein was. Dan snap je maar kiezen dat mijn bari. Alles. En dus, als je politie en dief wil spelen nu, ga je ook alles krijgen. Alles is toch zo. Even lezen, tekening en volvo. We komen voor waarschuw. Den crimineel no. Tak is goed in tempo. Ab nyungong no. Zo. Je leest, tekening en volvo. Tap. Dek. Nak me 120. Nee, me liever 2 wegzijden na 20. Alles aan 20. Bouwtatjes 20. Gereedjes 20. Bijna alles maar 20. Zo. Wel, over zo we takkie. We hebben het over die spraakmakende donkere dag in de Surinaamse geschiedenis. In een 8 december proces. Na la mij kies 20. Dat het is 20. Is er zo 20 age officiële potent op age. Met of zonder age of moet u uw 20 rouw? Hoe wilt u uw 20? Zo, je leest ja tekening en volvo. In attordici, dat vandaag als strafeis tegen Alibux, Themen, Caldeira, Nanga, Debi. Ik kom ter sprake in abigi tordis die gebeurt en die de in onderzoek wat ano in wa agustaat we tang. In a 8 december proces. De auditeur militair. Our Batman in Sernang even bekeken aan decologisch. Roy Elking Amafa 20 presenteert tegen Errol Alibux. Emerald Themen, Dek Debi, Nanga Winston Caldeira. Wakti ana masalas bengi wan lezing. Maar even, dames, even, kom look even lezen tekenen decologisch. Wat heb je liever? Een lezing of een setting? Zo! Maar na man die laatst bij je wan lezing. Nou en dingen kan je wan setting. Zo! Je leest tekening en volvo. Dus ook toe tegen meneer Caldeira, Winston Caldeira, is er tussen inmiddels 20 jaar zelfs. Wacht, nee, nog kies 20. Maar de man die kiest ons aan 20 tot en met nu toe. Na een hele meneer voor de tweede keer. Zijn er excellentie Desiree Delano Foutersen, kies 20. Boerenveen 20. Artigorie 20. Iwan Dijksteel 20. Ernst Jeffrey 20. Alamai 20. Na 20 no more. De man Jeremia Inatordici en na zeggen voor auditeur militair. Dat Inatordici agerleki met voorbedachte raden, willens en wetens de man handel. Want sinds 7 december dat schietoefeningen ben gaande. Dus in een spraakmakende zaak. Zijn met bijna een heer deel van volk raak. Dom je het zou de laatste uitspraak. 20 tapa dek. Gambusi fikami, you begin to musi. Omi mama, helikopter tranga, fufen na ni so. Wel, als spraakmakend zaak disi. Sa gebeurt today fos ayuru va kisalogi. Je kent dat Bradangasa seizoen. Waarop we allemaal Bradangasa en Bradangasa verdwijnt. Zo, ik moet manga om. Zo, kies bedoel nog. Zo. Op 23 mei. Today fos afverkiezing in 2015. Dat was een helikopter voor hijet. Ben conformes en sinds toen om een zoekactie hoor. Trama freanga helikopter dwars Abrabusi. Mi, legwa masa uroko na inyagarimpo. Sabrina Abenelan Chinso tegen de matak luister Arki. If nou een plane bij Fadong, dan zou je het vanuit de lucht kunnen zien, want hij Fadong schuin en abo kant want toe bong. Maar een helikopter in Fadong gewoon ploep, like one punesse bakkie en een venemor. Zo, na zo abusi, zo is het bos toch. Ons bos, dat groot bos, zo. Maar dan want toe houthakkers. Voor Chinese investeerders zijn Euroko in Achoni gebied. Convincent resten voor een helikopter. Nanga daarin ook stoffelijke resten, vermoedelijk van 2 personen. En de man de bezig is check, luku en identificeer. If werkelijk ego om een hijet die Colasio Roma today fos akisologie afverkiezing me bedoel in 2015 zo. Dus volgens mij dat de man convincent a Airwolf die Belasio Roma. Maar ja, me denk dat je afamiri sabriti voor Sabrina precies zei gebeurt in een kwestie. Want aan de boel voel las was maar zo. Maar ja, van deze plaats extra sterk aan de nabestaanden. Tapa dek. En kan hij doen mee naar toe? Alles wat lekker is begin met de S. Oké, kom op, begin. Spaghetti, ja, mooi maar, ga door. Shakes, ja maar, leuk. Nog één. Zo, wat zeg je? Altijd jouw porasan. Zo, maar Arkisi, luister, hoor, begrijp en verstand. Want Sanka Sweetie ook toe kan tja probleem. Want kijk, in mijn generatie, ja, maar bouwjaar 80 even. Heb je ooit een patat luis gehad?
Nee, dan stel je aan. Want trauma bij die naar tataloso crew. Zomaar, ik kies een patataloos, een patat. Oh, zo, je leest wat tekeningen en volvo. Maar, kan er het over aan hygiëne, aan jeugd, met af toen de tijd een beetje meer. Maar sabi je gwed lomple in gras, en zo wat tef keba. Je na krasjes pompje, doe goed continental. Sabi toch Baltus Oostburg. Zo, je leest wat tekeningen en volvo. Zo. Maar, in een kader, voor een rijper worden van de jeugd. Daarin komt een latour. De man tankt den ook dat het steeds een kinderrijke buurt is en dat niemand er iets aan doet om een beetje meer voorlichting te brengen. Want Tifke de nek kies voorlichting, de kies inlicht. Zo worden ingelicht van neef binnen. Dat je bedoelt zo. Je leest uit tekeningen en volvo. Dus daar man de bezig. Dat bevoeg je de jongeren in latour tinsomoro voorlichting over seksualiteit. Sana een relatie, van je biggie een relatie. En nee, natuurlijk, je zou je kijk, soms hoor je bepaalde jonge meisjes domme dingen zeggen toch. Gewoon, je hebt nog geen want hoor. Maar je want tax territorialiseren, wat namen nou. Chauffeur, niet aan wat ik praat, niet met mijn schoonmoeder. Hoe dan? Hoe fa? Safe, sa. Dus wacht die. De tacklebox, ticket youth sedation. Nou, waar ga je het? Nou, wie? Je leest haar tekeningen en volvo. Dus dat bepaalde Sani. Ook toen je mij zoekt, breng onder aandacht bij de jeugd. Taki, relatie, stabiel, netjes. Look hoe me. Ik geloof niet in seks voor het huwelijk. Mina, stel me voor, dat soms maar deze situatie is onvoorstelbaar. Zo. Decologisch bekeken. En het oud gezegde, Wroko ne kiris maar een ongeluk schuilt wel in een hoekje. In Bagdad, Victoria Park wel te verstaan. Dat man komt sa abigi fire doordat hij een bovenverdieping zei maar storting 5 not long ago. Move den krijg potumsi haastig met spoed. Dat gerleki. Asano bij 3 boentok. En dat bewapening dan belku taekwondo Bundesliga. Dus daar instortingsgevaar konde en werkelijk astorten in tap van 27-jarige bouwvakker die bij de aan de telefoon waarschijnlijk aan een vrouwencentrum. Jammer, door weg voor de stong. Na een tragisch incident die de 27-jarige is daarbij in Bagdad op de hoek van de Selo en de Pianostraat in Victoria Park komt Saabigi Faya. Jammer, de nabestaanden gecondoleerd. Sari Tori. En decologisch, als je iets goed doet, sarema tapa deketaki. Ai uroko. Maar if in de kleuren netjes de mij tak ibroka stef en da ane uroko. So, wel in een specifieke kwestie disi. Dat me bar ala de smaf medische zending in hibo kopondanga sipaliwini. Wa mi saptaku daika. Padek we so. Eerst uko Jeremia. Taki de smaak bij de eigenlijk musuwani. Vaya bedoel musuwani. Willens of niet willens. Was er eigenlijk in de samenleving een gerucht dat circuleerde als een tini foru. Dat hij de maf MZ medische zending bij moest go op een rekening speciaal bij SPSB Surinaamse Postpaarbank voor de kan kiezen zien als sentiment. Te in Biggie Osof Kondre. De Nationale Assemblée. Dat de Douting Thomas. We hebben over Karel Brief. Dat maar voor wang we tan toe we doe drie we. Je gaat dingen zijn taxi toch zo. Ik kon stellen vraag tak. Is het zo dat na me no anima imusu wani pe na pe yes be. Maar voor de waarom dan zo. Dus naar zeggen voor de assembleeleden die zien dat de man taki a beleid, a uitvoerende macht, a regering gop kiesomoro netjes om naar een MZ want amuroko tapadek. En terwijl walo stoffigheid luku leitervloed in a tori voor a NSO, een naschoolse opvang, petanga den schatjes voor de leerkrachtensrefi. Ja, we zijn op een bouwvakker, maar dit is bouwen komen. Mama, ik kies NSO portie. Va, niet nodig, mama, po, hoe heet dat one juffie en dat juffie is. Wel, in a NSO, bombigi discrepantie, dekke Willem zingt, bombigi vrouw titori. Beluku gebeur, want er is een groot verschil tussen het aantal geleverde porties, zo, en het
aantal aanwezige leerlingen per school toen der tijd zo. Dus dat was vrouw moet frektitori. Want vrouw moet frektitori. Luk op sa. Maar reikhalsend wel luku. Want bakari de man betak een rapport komen te wane fuklat. Maar dat de man actie wat nu met het rapport. Naar zeggen voor de dooding Thomas Karel Breveld DNA-lid van de fractie van Wang Wetan toe we doe de man komt doe. Nou man tak dan moet doen zo toch. Senengi a procureur-generaal toch. Ano in wa radio staat wetang. Want in om contact autorita pa radio kontinel. Daar heeft die gestolen en die behoefte al lang. Nee man. Want dat doe je mee met lolo taki en dat je mam jomo fotok. Zo. Je leest haar tekening en volvo. Maar daar Dorotina APG. A desbetreffende instantie. Zij moest gaan onderzoek wie gestolen heeft en wie gestolen zal blijven stallen. Zo. Dat maatregelen ik kom het te wane zeker. Ano in wa agu staat wetang. Tapadek. En ze doen als Papa Jacob. Want Papa Jacob tanaka DJ. Ding. Halleluja. Zo. Wel, ze hebben het geslagen. De nak alarm. En Tim tak alarm bijna. Ik kan takken we broken toe. Arm. Oh, dus de pinakba. Zo. Naar zeggen voor de ziekenhuizen. Dan mogelijk tacklebox kan teken ding. Want als sentiment die bij starting 5 naar Dorothy eten. En dat nasa Manoj Hendori. A voorzitter voor a Nationale Ziekenhuisraad. Het taxibedrijf. Maar kort bakadati. Dat ook al jaren tak Patrick Pengel. Ano vol mee bedoel. Na a minister Patrick Pengel voor volksgezondheid. Gezondheid veertje zo boem. Tak leen me een rolmaat. Geef me een duimstok. Kwa Madeline. Aman distanciering heeft dus afstand genomen van de afspraken. Nee, afspraken. Hij heeft dus afstand genomen van de uitspraken gedaan door meneer Manoj Hendori. Als zou er een probleem zijn en tak de ziekenhuis. Babif nak alarm. Alarm. Dat wat tak de kerkenbasho. De masker de ziekenhuis na money. De ecologisch bekeken. In Biggie Ossof Kondre, de Nationale Assemblée, dat Tori voor een zakdoekje leggen, niemand zeggen, waarbij die minister zout met Agu, Suraj Algu van LVV laat de vissers vissen, nee, landbouw, veeteelt en visserij. Bij contactiebedrijf, dat je allemaal bij kies een telefoontje voor Mr. Call, en een Mr. Call, die tegenman, dat je van play the ball. Is gonna play it small, so. Dat ik kan komen zingen even play a ball, so. Well, naar zeggen voor meneer Mahenderlijk Yogi. Yogi, you fire, so. Dat man vindt zijn tak de minister van LVV heeft niet de waarheid gesproken. Hij is een grote jokkenbrok. Zo, dat anomie. Dat nasa meneer Mahendele Kumar Yogi, het taxibedrijf in Biggie Ossof Kondre. Zo. Naar zeggen voor meneer Mahenderlijk Yogi, dan heeft hij het gevoel dat de geachte beleidsmaker me over meneer Suraj Algu niet de waarheid zou hebben gesproken. Want daarvoor de waarom kan hij ons niet gewoon zeggen wie hem heeft gebeld. Hij heeft toch een telefoon? Kan hij niet kijken naar zijn missed calls, naar zijn lastige gesprekken? Moet ik voor hem checken? Zo, je leest dat tekening en volvo. Tapadek. En agers lek nou een blik spenatie de malangagi papai. Zo, isabat ik heb een papai toch heeft de manga maar een blik spenatie zo. Wel naar zeggen voor meneer Edward Belfort, a.k.a. Belly. Belly you fire. Zo, ama send them garabataya. Zo, send them godok. Zo, je leest dat tekening en volvo. Zo, oké, wakak mopoja. Wel naar zeggen voor meneer Belfort voelt hij zich gesterkt door de reactie van de voorzitter voor DNA Biggie Ossof Kondre. Tante Jenny, die vrouw met die grootste achterban in het hele land, dat hij not nagoaso. Nee, niets aan de hand. Nee, niks aan de hand. Ik van country zingen. En ook toe ten aanzien van de redenvoering, gehouden door het geachte lid Edward Belfort. Bij allemaal niet te schijnig, maar netjes via u, mevrouw de voorzitter, gericht aan zijner excellentie. In tan netjes. Ik kan flash, ik kan scherp, maar in tan correct. Dat nou eerst aan natuurlijk. Inwa Augustat wet. Je leest dat tekening en volvo. Dus naar zeggen voor meneer Edward Belfort, dan mij vierlijk aan maak zo'n extra blik spenatie en intro papai. The strongest sailor man. Tap.
Tapadek. En dan met baardenlieden bikers units en Volvo de omgeving Bundesliga. Want im gebreken tak door het oplettend oog. Bikers unit tap dinsdag 7 november. Kon kiezen zien toe verdachten aan de Eddie Bruma-straat. Bijna Johan Bruma, dat is even, ik bedoel de Weidestraat, maar het heeft nu een nieuwe naam. De Eddie Bruma-straat. Wel, het gaat om jeugdigen. Tieners, de Newan Woroko, jongen. Een 17-jarige Dwayne en de 18-jarige Argilio Deja. Wel, met in hun bezit 2 zijspiegels. Dus Migado, je bent een voetganger. Waarom heb je zijspiegels nodig? Je kan niet gewoon omkijken en zien als iemand naast je loopt. Waarom heb jij zijspiegels en heb je geen auto? Zijn het jouw zijspiegels? Ik had ze al maar oh, je leest haar tekening en Volvo. Dwayne had 2 zijspiegels van een Toyota Mark X en 1 Toyota Premio. Dus dat hem gebreken taki. Dus maar die laatste Roma den Torrisi, dus heeft met contact. Ze konden gelukkig hun gestolen spullen weer ophalen. Maar no inwa agustaat weer tang. Dus de jeugdige die zie kokolo. Tapadek. Wel soort richting. Anogogo richting. Nee, maar na zeggen voor assembleelid mevrouw Naomi Samiden. Je kent haar als die mevrouw stemmingmakerij over de criminaliteit. Wel, ze wil weten welke richting. If na gogo richting. Nee, soort richting. Een ontwikkeling voor ons sweet country. I love SME's er nang ego eigenlijk. Gezien no de momenteel in biggie of country. Dat hebben we over een begrotingsbehandeling 2018 per sentiment. Die komen te wonen in I love Su. Akas er worden gespendeerd bakken en aan heer berekening. Sameki tak van de middelen worden aangewend naar zeggen voor mevrouw Samiden. Ik heb het over die mevrouw stemmingmakerij. Daar nou een mekwantum sibigi stemming. Maar wel wat uit inzetting moest komen. Want duidelijke ontwikkelingsrichting. Nou go richting ontwikkelingsrichting. Pa kondri I love SME ego. Na beleid zij de voering naar begroting die zie. Je leest haar tekening en Volvo. Tapadek. En tap de lagere scholen. Dat weer het alles aan lukken. Het draait al Bundesliga. Baka die ube melden je. Dat in Little London. Dat de naaf rekenen. De naaf met nog een berekening. De naaf kies rekenen morgen. Zo. De rekenlessen ben de een probleem. Nooit dem kan saptak 0 op wam chimbrada. Probleem dape. In Little London. Maar ben ko Jeremia. Tak door want to substitute leerkrachten die ben ko val in atori. Want eerst waren er bogo leerkrachten, gekwalificeerd personeel. Ik werk alleen met raskippen en no raskip schaars. Dus jij hebt go barbecue. De pier neki kaya voor komen te wanen baka. Zo. Je leest haar tekening en Volvo zou het taxibedrijf toch. Wel, indici. Dan heb mij melden dat tot en met nu toe de mannen vallen terug op een grote voorraad van Spaans leerkrachten. Dus nodig maar abif cluster. Maar op de Marie Ververe school. Dan weer dat een probleem is dure voort eten. Dat je Spaans lessen op City Center, Tumsi Bundesliga. Maar je saptaka decologie. Bij barbecue Juventus bij Inator is long time ago. Maar soms is onze oren hard en fout het niet eens met een player, maar een novosie. Dus maar Jeremia, tak werkelijk 6 oktober, dus sinds aanvang van de school. Nieuwe pata, nieuwe tas, nieuwe pen. Na tot en met nu toe, aan de schrijf een letter Spaans. Je leest haar tekening en Volvo. Tapadek. En werkelijk, u moest remind you, in geval je vergeet taki werkelijk is naar Santo Media en samenwerking naar Red Dot, ja, sabi toch? Kinderevenement zo de uno danga Sinterklaas, want une doe mee naar discussie tussen een naar Pieter Baas, nee, bemoei. Maar zo sabi, tak Koperstraat nummer 6, 2 en 3 december. Je leent dan met volg haar page, subscribe op haar channel, dat you, het doe een dekkeles en dan weet je precies wie en wat is. Weet is ben de decoloog, afgestudeerd van decologische faculteit, gespecialiseerd in die decologische wetenschap, master in decologie, EGG gecertificeerd. Dat wil zeggen, eenvoudig, gezellig gezegd, in uw EG-programma. Tapadek.